Op zaterdag 10 januari 2026 wordt het zoiets. De oud-prinsen van Spouwbeek organiseerden volgens traditie in de zaal van de BMV weer een Kine maar dan anders. Met als thema Kine op de boerderie wordt alles zwaar ingericht en aangekleed. Zelfs de meeste prijzen komen van de boerderie. Kijk hier met naar de introductie en de rest van deze avond. We komen langzamerhand gewoon beginnen met het viaduct allemaal vergeten met de zaterdagavond 10 januari 2026. Het BMV zit helemaal vol. Hartelijk welkom allemaal. Hier is een zinderende spanning, Jan. Veel sticht er ook. Ja, helemaal goed hè. Ik voel de hele dag al spanning, dus leef jullie allemaal hartelijk welkom. Op het succes van alle voorgaande jaren hebben we toch weer besloten om dit jaar weer dit kino te houden. Natuurlijk allemaal van harte welkom. Jan, voordat we verder gaan is het natuurlijk heel gebroekelijk tot zich als onze president van de Oud-Prinsen het iedereen welkom is en vergeet ook geen. Hij heeft zich er gans op voorbereid, dus gewoon even vasthouden. Jan, aan dich, iedereen even voor te stellen. Ja, natuurlijk allemaal, wat je straks al zei, allemaal van harte welkom. Natuurlijk de raad van 11 van Spouwbeek van de Kwakers natuurlijk. Met hun prins Danny en zijn adjudant Floyd. Natuurlijk de jeugdprinses Lien en haar adjudant. Moet ik heel even goed kijken. Zet ik de bril goed op, Jan? Ja, ik kan hem beter aanzetten. Adjudant Joop natuurlijk van harte welkom. Dan op last minute is nog de afvaardiging van de Schravenlervergenoot binnengevallen. Van harte welkom met hun prins Mitchell. We mogen even applaudisseren natuurlijk, ja, dat is super. Niet dat je niet moet applaudisseren voor zijn eigen prins natuurlijk, maar dat komt nog wel allemaal vanaf. Dat is Dan kijk eens even naar jongen of alle nummers goed te lezen zijn. Het zijn er 90, als het een beetje bij zit. Kijk, dat is een echte prins, dat is hartstikke precies. Dat gaat dat allemaal nog controleren. Ja, als ze links en rechts is met de bal wil rammelen, dat kent ook natuurlijk. Hè. Kijk, we beginnen Enrique, nummer 50. 50. ...21. 85. 84. En 30. Nummer 26. Nummer 26. Zo zie je de spanning die stijgt, dat is echt niet te geloven. Dat is nummer 9. 9. Dan heb ik voor u 32. Nummer 12. 12. Nummer 46. Ik hoor heel voorzichtig. Nee, ik hoor niks. Ja, ik hoor niks. Het is nummer 40. Dat er nog helemaal twee riekjes. Ja, twee riekjes. Ja, ik ben lief opletten, Jan. Heel goed. Ja, twee riekjes. Één vak. Ja, één vak. Eén vak, 6. 18. Het volgende nummer is 18. Dan gaan we door nummer 90. Dat is de nummer van het gebeuren. Nummer 90. 78. Nummer 78. Nummer 45. 44. Nummer 69. 69. Nummer 37. 37. Nummer 44. 44. 20. Ja, zo weer 10. 1. 2 keer 10. Dat is even voor de kinderen. 2 kinderen. 2 maal de kinderen.
appelen, peren, wat hupsen, pudding. Ik weet nog wat er allemaal erin zitten. Wat eier ook nog, dat deed het altijd goed. Morgen dus een bansje zit ik erin, dat heb ik begrepen. 65 voor 2 Riekers. 53. 53. 72. 72. 42. Nummer 42. 33. Nummer 33. 24. Nummer 24. 68. Nummer 68. 21. Nummer 21. Nummer 60. 60 kilo, ja. Ja, daarachter is eindelijk en dat sleet ook Rechts, door. rechts. Ik zou zeggen, kom even naar voren voor de prijs af te halen. 19. 19. Nummer 46. 46. 49. Nummer 5. 5. 37. Volgende nummer is 37. Dan krijg je voor 78. 78. Henk is het goochelen. Ja, dan hebben we 55. Nummer 55. Degene, we hebben net aangekondigd, degene die het hardste boenen open en het meeste applaus kreeg, die kregen een kleine troostprijs. Dus allebei om de beurt, degene die het meeste applaus kreeg, kreeg een kleine troostprijs. Kom, op. Ja, de volgende. Ja, applaus. 1 en 1. 64 gedeeld door 4. 99 min 90. 60 min 17. 150 gedeeld door 3. 81 plus 0. 81 plus 0. Dan hoor ik je achteraan rechts. 1 kilometer. Alweer rechts zijn. Met het geluid van de koning doen natuurlijk. Ja, weet je wel, succes. Ik zou Dames en zeggen, heren, zet hem op aan. stilte in de zaal, hè. Even stilte in de zaal. 1, 2, 3. Ja. Dankjewel Mitchell, Prins Mitchell natuurlijk, voor het sportieve gebeuren dat zich als eerste vanochtend achter het ding heeft kunnen stonden die koning te doen. Dan 50. Nummer 50. 67. 67. Hang op, dat er hier. Nummer 76. 76. 29. 29 kilo. 29 kilo. Hier is rechts zijn, rechts. rechts aan, rechts, rechts, ja, is er. Dat gaat goed komen, door. Kijk even met. Zo dat komt helemaal goed. Ik denk nergens Dus iedereen er klaar voor. in de startblokken. In de startblokken. Kijk gebeuren. Even de pen sliepen. Ja, we zijn er klaar voor. Ja, ik weet Even het wel. wachten. Ja, eerste nummer 34. 15. Henk let op, 45. 60. Dat moet sneller. 55. 26. 32. 87. 59. 59. 40. 9. 8. 57. 41. 13. Jo, dat kunnen we een kind. 13 en 10. 13 het kind. 13 en 10. Hoe is het? 67.
59. Nummer 59. Nummer 36. Nummer 36. Ja, Kim, Hein. Onze prins. Onze prins Daniel weer. Onze prins Daniel weer. Hein kan even controleren of dat allemaal klopt. Die nummers wat Daniel ingevuld. 59. 59, ja. En 64. 64. De Kim is gewoon, ik zou zeggen, Danny, kom even naar voren. Zoals het traditioneel, en voor degenen die voor de eerste keer hier zijn, dat kind hier nog niet. Proberen we ook altijd nog gaat rondom de prijs gaat extra's te doen. Dus dat hebben we nog gedaan. De eerste vraag die ze eens krijgen is een foto van een van onze oud-prins, of onze oud-prins. En de vraag is natuurlijk heel simpel, uit welk jaar is de, of welk jaar moet ik zeggen, wordt de prins van ons van de Kwakkerte. Laten we eens kijken, jong. Dat is een ganse makkelijke, dat weet iedereen. Dus juist door de prinsen, de oud-prinsen stonden die lid zijn geweest ooit van de voetbalclub. En een hele simpele vraag is natuurlijk, als je dat allemaal bij elkaar optelt, wieveel jaar worden die nu samen lid van de voetbalclub? Dan moeten we toch deze komen zeggen, heb ik al gedaan, deze kom even naar voren. Ik verwacht natuurlijk een hele intieme vraag stellen en dat als het goed is, deze hoort helemaal niks. Even stilte, dit is een heel belangrijk moment voor Danny. Ja. Dus wat Rob op nu het vraag is, heel belangrijk, dus even alle stilte alsjeblieft. Dankjewel Jan. Inderdaad, want het waren hele belangrijke vragen. Officieel zijn ze niet getrouwd. Veel als oud-prinsen houdt er nog niet zo van. Dat is toch eigenlijk een keuze die je moet gaan maken. Dus hij moet ook de keuze vanavond wat ons betreft gewoon maken. Dan, of de maakt van deze doet is eindelijk een eerbare vrouw en die gaat ze ten huwelijk vragen. En als ze dat de morgen keer verlaten hem kiezen, hè, en als ze dat niet deed, dan is het vanaf vandaag 6-7 weken lang afwassen. Dus zoek het is dat erbij. Dus het is een dichte keuze, de afwasbrustel of de ring. Voor hebben we hem eigenlijk de keuze gelaten van, maak je nu eens een eerbare vrouw van net dat geloof ik. Dus vroeger nu te huwelijk en als ze dat niet deed, dan moesten ze 6-7 weken, en die mochten ze er langer van maken natuurlijk als het dat gaat werden, afwassen. Dus vandoor. Dus de ring of de afwasbus. En veel gaan we verder nergens meer invloed op ons als oud-prinsen. Danny, ga je dat nu met dicht regelen. Dames en heren, mogen heel stil zijn. Dit is een officieel moment. Danny, er zei snel, ik heb nog een origineel antwoord. Ik ben benieuwd. Maakt niks, maar ik doe het toch altijd al toe, dus. Dat is goed. Dames en heren, mogen een daverend applaus voor uiteraard onze prins. Want uiteraard laten Veerrug vanavond als prinsen, koppel en toestanden niet met lijk hij nog eens te gaan. Dan dicht, want dat is een sportief les geweest vandaag. Met een schitterende kalender met allerlei sjaaltwoord, want dat geeft deze dat dadelijk toch nog eens een keer met Jan regelen. Dames en heren, mogen een daverend applaus voor onze prins. Zijn vrouw, Bino vrouw Daisy en onze jeugdprinses Deen en Rotterdam. Dankjewel. Dankjewel. 47. 47. 63. 63. 34. 34. 65. 65. Nummer 3. 3. 79. Nummer 79. 9. 9. 1. 2. 3. Alleen de mannen. Zitten er klaar voor mannen? Over. 73. 36. 59. 66. 24. 34. 34. 12. 84. 47. 74. 71. Wat heb ik nou? Oh, Kim. Dan worden we in de kinderhal. Want iedereen wil dat winnen. En dat betekent dat het eerste rieke goed is voor een vleespakket, slachter uiteraard,
van rond de 35 euro. Dus dan kunnen ze volgens mij met zeker een week of 5, 6 met doen, Jan. En dan moeten we dadelijk nog met de tweede en de hoofdprijs beginnen. Nummer 7. 56. 56. 23. Nummer 23. 13. Nummer 13. 49. Nummer 49. 18. 18. Ik heb het net tellen. Ja, geweldig. Gefeliciteerd, Jon. Wat een prachtig pakket. Dames en heren, een grote applaus voor ze. Adjudant Job. Toch niet maar even met de tweede prijs, als dat zo wil steunen, van Tossigheid. En hoe gaan we voor de absolute hoofdprijs van vanavond natuurlijk. Dat wordt een pakket van rondom de 80 euro. Volgens mij kunnen ze de rest van het jaar vanuit de zwaf. 71. Nummer 10. Nummer 10. 68. 68. De spanning is om te sneeuwen. 42. 42 kin, ja? Hij hoort. Lien het kin. Lien het kin. Lien het kin. Lien. We hebben een stoel achter het bord zetten nu, jongens. We hebben een stoel achter het bord. Lien het valse kin. Ja, sportief, dankjewel. Gauw gaan zitten, want bij wetmachine gaan ze toch nog de volle kaarten krijgen. 88. 88. 64. 64. Spanning, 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 spanning. 44. Ja. 2 kine, 2 kine, nog meer kine, 2 kine. Ja, kine is goed, zo zeg je het maar. Kom even naar voren. En naar achter bij Dien. Achteraan, die rood van 11. Dien. Met die potje op, met die wetzaal. Nummer 1. Dat is heel altijd 2. En die, wat op zich wel. Nummer 18. En Claudia. Ermelen Druk. 11, oh 11, ja, 11, ja, dan gaat Claudia winnen, dat is ook natuurlijk op de foto. Wil jij er eigenlijk een foto maken? Eigenlijk een foto maken, ja, dan... Oh, dat is hem. Ook traditie getrouw. Degene die elke keer, we zien gelukkig al 12 keer hier met bezig. Dan weet je wat er nog gaat komen. Inderdaad, Wendy, het gaat nog gewonnen. Stoor op, kijk over je stoel. Als het goed is, heb je nog een bonhongere plek gekregen. Degene die het heeft, die hebben de prijs gewonnen. En die kan zich gewoon de prijs aflopen. Even onder de stoel kijken. Ja, even nog. Ai. Goed, dames en heren, jongens en meisjes, hartelijk bedankt voor de komst hierher. Gewoon weer van ons ook gezien en een geweldige orde. Vooral natuurlijk ook dat Geer allemaal genoten hebt. Vanaf deze plaats willen we natuurlijk ook al onze sponsors bedanken die ons de prijs naar beschikking gesteld hebben en die het ook weer mogelijk maken dat we dit ieder jaar nog met heel veel wat we zelf vangen. Heel veel jullie komen nog kunnen organiseren. We hopen er nog heel veel jaren te kunnen doen. Iedereen allemaal hartelijk bedankt voor de komst. Voor straks zou ik zeggen allemaal heel goed toes. En een hele schone carnaval. En dan overigens het volgende jaar allemaal weer hier terug te zijn bij de oud-mensen. Voor straks allemaal goed toes en morgen gezond erop. Dank u wel.